Hoi, ik ben Ilona en in deze video wil ik even kort terugkijken naar mijn Engelstalige video over shedding. Of in ieder geval over het afscheiden wat mensen die de wespensteek hebben gehad kunnen doen. En ik wil eigenlijk even aangeven hoe ik het nu zie. Kijk, wij zijn hele krachtige wezens. Wij staan in contact met God, het bewustzijn, wij creëren, wij manifesteren. En wij zijn nu in het grote ontwaken om weer die kracht te ervaren. Weer te ervaren wie wij echt zijn. Weer dat gevoel dat we altijd veilig zijn. Altijd beschermd. Dat we geliefd zijn. Dat God van ons houdt. Dat we van onszelf volledig mogen houden. Die liefde, die verbinding. Dat gevoel van ontspanning eigenlijk. Dat is zo belangrijk. Dus wij hebben uiteindelijk geen supplementen nodig. We hebben geen bescherming tegen mensen nodig. We hoeven nergens bang voor te zijn. Als wij in die kracht staan, gebeurt ons niets. Helemaal niets. En dat is even het punt als wij daar volledig in zijn. En de een is daarin verder dan de andere. Ik heb ook nog mijn stukken die ik tegenkom en andere mensen ook. Dus de video was echt bestemd voor de personen die bijvoorbeeld bij iemand langs gaan en merkten dat ze dus vage klachten kregen of dingen die ze niet helemaal konden begrijpen. Ze hebben daar last van. Sommige mensen zijn gewoon heel gevoelig en die merken dat in hun lichaam. Dan is het belangrijk om supplementen, om jezelf te ondersteunen, om jezelf daarin te helpen. Dat is gewoon belangrijk. Iedereen zit daar in zijn of haar eigen proces. Kijk of dat resoneert. Als jij geen last van dingen hebt en je prima met mensen kunt omgaan met een wespensteek, nou helemaal goed, ik ben heel blij voor je. Dat is prima. Ook goed als je dat deelt en gewoon even hoe je erin staat. Dan kunnen andere mensen daar ook weer lezen en dan kunnen ook weer voelen hoe dat voor hun voelt en hoe ze daar zelf in staan. Dat is heel belangrijk, die uitwisseling. Maar iedereen heeft daar zijn of haar eigen pad in te lopen. Een kindje die net begint te lopen, daar ga je ook niet van verwachten dat ze de 5 kilometer rennen binnen een week. Dat gaat niet. Het heeft tijd nodig. En dan is het heel belangrijk om naar iedereen te kijken. Waar staat iemand? Wat heeft die persoon nodig? Dus als jij voelt, en dat is nu het allerbelangrijkste, dat we gaan voelen wat goed voor ons is. Voelt het goed voor jou om jezelf te ondersteunen met supplementen? Doe dat dan. Ga gewoon op onderzoek uit. Kijk wat bij je past en wat niet bij je past. Heb je op zich helemaal niets nodig en voel je je helemaal prima? Nou, geweldig. Ga graag door. We hebben juist mensen nodig die goed in hun kracht zijn en die dat uitstralen. Heb je emotionele hulp nodig? Kijk wat resoneert. Kijk even wat je nodig hebt. Je mag ook meer gaan ervaren dat je zelf ook een heleboel gewoon al weet. En dat je ook, het is ook goed voor mensen om te realiseren dat we eigenlijk zelf al de antwoorden hebben. Dat we ook steeds meer naar binnen mogen keren en voelen wat goed voor ons voelt. Want dat geeft al aan welke weg wij moeten gaan. Dus dat wilde ik even duidelijk hebben. We zijn allemaal op weg. En in sommige video's zal ik gewoon dingen aangeven. Dan kijken of het resoneert met je of niet. Maar natuurlijk, wij zijn krachtige wezens. Uiteindelijk hebben we helemaal niets nodig en hoeven we nergens bang voor te zijn. Maar iedereen zit daar in zijn of haar proces. En als je als hooggevoelige, ik ben zelf hooggevoelig. En als ik met iemand omga die heel vijandig is naar hoe ik erin sta. En dat ik tegen de wespensteek ben en dat ook even meld. Dan voel ik dat ook. Dat is iets voor mij om aan te werken. Helemaal prima, maar dan heb ik wel de neiging om mijzelf even terug te trekken. Gewoon even te gaan kijken waar ik zelf kan helen. Nou, kan ik weer sterker worden en dan kan ik weer verder. Dan of die persoon waar ik dat dan heb meegemaakt verdwijnt uit mijn leven. Want dan heb ik gewoon er is geen energie meer of er is geen haak meer voor die persoon om aan te haken. Of de relatie of vriendschap of wat contact we dan ook mogen hebben gaat gewoon veranderen. En dat gaat dan de goede kant op. Want wat je uitstraalt krijg je teruggereflecteerd. Dus het is heel belangrijk om te kijken waar je in staat, hoe mensen je behandelen. Kijk dan ook even, wat is de energie? Wat komt er bij me op? Wat voel ik? En laat het ook gewoon toe. Dat kan woede, angst, pijn, het kan van alles zijn. Laat het gewoon toe, sta het gewoon toe. Ga niet meer vechten. Ga niet, bijvoorbeeld als je je niet goed voelt of lekker voelt. Ja, ik moet positief zijn, ik moet hier doorheen. Dat is weer die vechtmentaliteit. Om jezelf weer sterker neer te zetten dan je op dat moment voelt of bent.
Accepteer gewoon op dit moment, voel jij je zoals je je voelt. Het zijn hele heftige energieën. Alles is aan het veranderen. De buitenwereld, het wordt nu ook steeds dramatischer qua maatregelen. Je voelt ook aan de energie dat er van alles aan het gebeuren is. Nou ja, als je daarvoor gevoelig bent, pik je dat op. Bescherm jezelf. Voel goed of je dingen met mensen wilt doen wat goed voor je voelt. Misschien wil je liever juist terugtrekken of juist gelijkgestemden ontmoeten. Dat kan je gewoon zelf bepalen en zelf aanvoelen. En neem gewoon mee waar je wat mee kan. En laat het andere gewoon lekker los. Dat is eigenlijk ook de bedoeling nu. Maar dat wil absoluut niet zeggen dat voor iedereen dat nodig is. En dat je eigenlijk iedereen die dus een wespensteek heeft gehad, dat je die maar moet ontwijken als jouw partner een wespensteek heeft gehad. En je voelt je nog prima, slapend in bed, je leeft natuurlijk samen. Dan is er niets aan de hand. Het gaat hoe jij je voelt daarbij. Jij bent degene die kan voelen, voelt dit goed voor mij, voelt dit niet goed voor mij. Voelt het goed, dan is er niets aan de hand. Heb je goede vriendinnen die dan de wespensteek hebben gehad en hebben jullie even goed nog hartstikke goed contact, dan is daar niets aan de hand. Dat is juist het belangrijke. Het gaat er meer om de contacten waarbij je echt terugkomt. Je energie is leeg, je voelt je niet goed, je voelt je fysiek niet goed. Dan is het belangrijk om of afstand te nemen of te kijken of je misschien fysiek wat ondersteuning nodig hebt. Dus daar wilde ik eigenlijk even kort op ingaan. Ik wilde nu een kaartlegging doen op de nieuwe maan. Het is vandaag nieuwe maan. We hebben ook nog een solar eclipse. Dus nieuwe maan staat voor een nieuwe fase. Solar eclipse staat ook voor een keerpunt. Dus dat is heel bijzonder. De nieuwe maan staat in boogschutter. Boogschutter is eigenlijk een heel vurig teken. Expansie, vrijheid, ontdekken, avontuur. Dus eigenlijk is het nu een kans met deze energie om een hele nieuwe richting te kiezen. Zeker met die solar eclipse. En dat niet alleen, maar er staat ook nog de zwarte maan tegenover de nieuwe maan. Want de zwarte maan heet Lilith. En dat staat eigenlijk voor de donkere stukken van onszelf. Ook voor onze schaduwstukken. Dus die kunnen nu ook omhoog komen. Zeker omdat het natuurlijk nu nieuwe maan in boogschutter is, staat Lilith daar tegenover, de zwarte maan. Dus dat kan ook nog aanvoelen voor die onvrijheid die we nu voelen natuurlijk met al die regels. Gevoelens van minderwaardigheid, oude stukken kunnen nu omhoog komen. Dus ik wil gewoon even kijken wat de kaarten geven als advies om goed door deze energie heen te komen. En ook mee te nemen, of liever gezegd de energie te gaan gebruiken. Want dit is dus een keerpunt. Dit is een heel mooi moment om anders in het leven te gaan staan. De boogschutter is ook een teken van, wat ik al aangaf, van avontuur, nieuwe dingen ervaren. Het is ook een moment om uit je comfortzone te stappen en andere dingen te gaan ondernemen. Dus ik ga heel even kijken in die zin van dingen gaan lezen, je geest verruimen met nieuwe manieren van denken, boeken lezen, mensen ontmoeten, gesprekken aangaan. Ik ga eens even kijken wat de kaarten erover te zeggen hebben. Dit is de kaart boven, dat is staven 9. De centrale kaart is ridder van pentagrammen. Dit is de kaart in het verleden, zwaarden 4. Dit is de onderste kaart, pentagrammen 2. En de kaart, zeg maar voor de toekomst in ieder geval, wat we eruit kunnen halen. Dat is een hele mooie, dat is de kracht. Dus dit is eigenlijk heel grappig, want we hebben hier dus 2 pentagramkaarten. En pentagram is dan eigenlijk voor het aardeteken. Dat is vaak heel praktisch en ook jezelf neerzetten. Al is dit trouwens ook een wat luchtiger teken, luchtigere kaart. Maar dit is wel een kaart van dingen opstarten. Dus ik denk dat deze nieuwe maan kan je echt dingen gaan opstarten. Waar word je enthousiast van? Heb je behoefte om bijvoorbeeld een cursus te gaan volgen? Behoefte om meer gelijkgestemden te gaan vinden? Dat kan ook online. Heb je behoefte om meer naar buiten te treden met waar je voor staat? Kijk eens waar je behoefte aan hebt en gebruik deze energie om dat neer te gaan zetten. Om het een beetje vorm te geven. Vurige energie van boogschutter is ook van actie en dingen gaan doen. Buiten je comfortzone gaan treden. En dat is juist wel bijzonder. Pak het gewoon goed aan. Schrijf anders eens op. Als je de tijd hebt vandaag, wat zou je nu willen? Welke dingen zou je willen veranderen? Waar zou je naar willen kijken? Want dit past heel mooi bij die zwarte maan van Lilith. Dit is eigenlijk de 9 van staven. En het staat dus voor een persoon die oude pijn heeft meegemaakt. Hij heeft nog een wond. En hij denkt dus dat hij elk moment aangevallen kan worden. Maar dat wordt hij niet.
Dus wij mogen echt naar die hele oude pijnen kijken in onszelf en toestaan. Laat ze gewoon toe. Stop het niet meer weg. Ga niet in hele verhalen vallen. Als je bijvoorbeeld heel veel angst voelt, dat je dan toch snel de neiging hebt om in je hoofd te gaan zitten. Om allerlei, dit heb ik toen meegemaakt, dat. Als je dat gevoel hebt, ga dan bijvoorbeeld schrijven. Schrijf dan even dat verhaal wat in je hoofd komt op. Zodat je het eigenlijk ook een beetje van je af kan schrijven. Als dat goed voelt voor je natuurlijk. Maar blijf gewoon bij dat gevoel. Want het gevoel wil gewoon gevoeld worden. Die angsten, woede kan ook. Dat je in één keer heel kwaad wordt. Het wil allemaal gevoeld worden. Die gevoelens hoeven we echt niet meer weg te stoppen. Het is nu de tijd om het allemaal te omarmen. Want dan omarmen we eigenlijk onszelf. Door onszelf met onszelf te verbinden. Dus echt alles te accepteren wat bij onszelf omhoog komt. Verbinden we ons met alles om ons heen, want alles is met elkaar verbonden. Zolang wij nog niet goed verbonden zijn met onszelf, zullen we dat zien in onze wereld. Dan hebben we minder contact, dan kunnen we niet goed contact met mensen leggen. Misverstanden kunnen er ontstaan. We lopen tegen bepaalde situaties aan, dingen lopen niet zoals we zouden willen. Dat zijn vaak tekenen dat we gewoon niet goed verbonden zijn met onszelf. En wat we ook nodig hebben is gewoon wat luchtigheid, humor. Wat zou je leuk vinden om misschien met iemand af te spreken waar je altijd lekker mee kan lachen? Of ga een film kijken waar je blij van wordt, wat gewoon een heerlijk gevoel geeft. Of ga lekker even de natuur in. Of ga even lekker spelen met je hond als je een hondje hebt. Of ga even wat luchtigheid. Even wat lucht in. We zitten soms zo serieus en in die zware stukken eigenlijk. In die pijn blijven we zo zitten dat we niet zien wat er wel is en wat er allemaal gaan. Dus we zitten in een gigantisch goede tijd. We zitten in een tijd waarin we sprongen kunnen maken. Die zijn gewoon gigantisch. En dan zitten we maar, ik wil niet meer. Kom op, we zijn hier. We zijn hier voor een reden. We wilden hier zijn. We kunnen een gigantische stap zetten in ons bewustzijn. Wie wil dit dan niet? We gaan in onze kracht staan. Of we zijn al krachtig. Het is eigenlijk alleen het herinneren van onze kracht. Het toestaan om zo krachtig te zijn. En echt te geloven in die kracht. Het is toch geweldig deze tijd eigenlijk. Als je er goed over nadenkt. Maar moet je kijken. We maken dit gewoon mee. Dus er zijn een heleboel, lichtwezens, zielen misschien. Die hadden graag mee willen zijn. Of die zitten in ieder geval nu toe te kijken. En wij leven dit nu. Wij gaan hier nu in mee. Wij zitten in deze ongelooflijke spirituele tijd. En dit is eigenlijk wat je nu met deze nieuwe maanenergie kunt doen. En dat is echt die kracht toe te laten. Het zegt wat dat betreft, daar mogen we nu naartoe. En kracht toelaten is door luisteren naar je gevoel. Dus als je al een buikgevoel bij iemand hebt, neem daar dan afstand van. Of ga even kijken, wat is dat dan precies? Ga ook als je bepaalde dingen niet goed voelen, ook op je werk. Ga ook kijken of je voor jezelf uit kan spreken, dit is niet goed. Ga kijken of je voor jezelf op kunt staan. Laat dingen niet zomaar meer wegvallen als het niet goed voor je voelt. Het is nu heel belangrijk om jezelf op één te zeggen. Of in ieder geval je prioriteit te maken. En dan echt niet op een egoïstische manier dat je over allerlei andere mensen gaat walsen. Dat is onzin. Maar kijk, wat is belangrijk voor mij? Waar liggen mijn behoeften? Wat heb ik nu nodig? Misschien heb je dus ondersteuning nodig. Misschien is het juist dat je jezelf mag ondersteunen om meer uit te spreken op een hele integere manier. Je hoeft echt niet op een woeste manier iedereen allemaal aan te gaan spreken. Kijk eerst dan even als je die boosheid voelt. Ga eerst met die boosheid aan het werk. Doorvoel dat. En dan kan je het gebruiken om dingen in gang te zetten. En hoe meer wij dus die stukken omarmen, hoe meer wij dus ook in die kracht komen. En dan hoeven we eigenlijk helemaal niet meer heel veel dingen in die zin, hoe noem je dat, op te gaan starten. Want we doen het dan al. We zijn dan. En dan stroomt het gewoon en dan manifesteren we gewoon. Het is allemaal dan het wordt dan een beetje zo moeiteloos om te doen. Dat wordt gewoon één stroom, één geheel. En hoe meer wij dus naar onszelf gaan luisteren, hoe makkelijker het gaat worden. Hoe meer we liefde in ons leven zien, hoe meer verbinding wij in ons leven zien. Wat we verbinden met onszelf. En dat is eigenlijk de bron, de kern. Het contact met God, contact met onze ziel en contact met ons bewustzijn. Ik wil dit hierbij laten en hopelijk zie ik jullie in een volgende video. Dag!